Bij de verbouwing van een Rijksmonument aan het Kleinzand in Snits is naar alle gedachten het onderdoekersplak aan het jachtkaam van de verneemde Snitser verzetsman Jan Lever. Het geheime plak van goed 4 bij 1 meter ziet achter een loek, boppen een kost en kwam te vastkien doet de nieuwe eigenaar van het oude huis het plafond slopen woer. Ja, ik was hier aan het slopen en ik verwijderde een aantal planken en op een gegeven moment tilde ik zomaar een luikje uit het plafond. Ik dacht, hé, dat is gek. Dus ik heb er een trapje bij gepakt, een lamp en heb voorzichtig mijn hoofd door het gat gestoken. Ja, en dan zie je een plek die toch wel heel duidelijk leek op een plek waar onderduikers gezeten hebben. Het leek het erop dat zo'n de oorlog vergeten is dat het onderdoekersplak er ziet. Er lei onder andere een foto van filmster Greta Garbo, een medicijnekoker en een heel oud dwaske lucifers. Ek leidt er een illegaal blad uit 1944. Dat is van na het versterren van Lever, dus na alle gedachten hadden nog meer onderdoekers zitten. Aukema had het goed voorthellen en dat zil bewaren bleven, maar het onderdoekersplak zelfs verdwijnt. De ruimte hierachter, dat moet in de toekomst onze badkamer gaan worden. De ruimte waar we nu staan wordt in de toekomst onze slaapkamer. Ja, dat willen we wel doorzetten. Natuurlijk vind je het jammer dat dit soort dingen dan voor altijd gaan verdwijnen. Maar het ligt nu vast. Iedereen die het heeft gelezen, gezien. Er komen zelfs belangstellenden hier aan de deur om even te kijken. Ja, maar binnenkort is het wel weg.